Ja, weet je, uiteindelijk begint het allemaal met respect. Hè? Respect naar de ander, respect naar de aarde, respect naar het voedsel wat je tot je neemt. Omdat er in wezen geen verschil is tussen jou en de ander. Jou en de aarde, jou en het voedsel wat je tot je neemt. Snap je? Ja, wij snappen dat. Tuurlijk, wij snappen dat. Wij snappen bijvoorbeeld dat als jij een koe niet goed behandelt, je geeft hem allemaal tering uit te vreten en je laat hem nooit geen daglicht zien, dat als je hem daarna opvreet, dat die koe jou niet gaat voeden. Dat snappen wij. Maar dat snapt niet iedereen. Dat karmatisch gezien, wat je een ander aandoet, doe je uiteindelijk jezelf aan. Dat snappen mensen niet. Althans, niet iedereen snapt dat. Dus sommige mensen hebben bijvoorbeeld moeite mee als jij bepaalde woorden gebruikt, waardoor zij worden geconfronteerd met iets. Met de dood bijvoorbeeld. Die mensen snappen dan niet dat er ook geen verschil is tussen leven en dood. En dat alles wat doodgaat opnieuw geboren wordt. Dat is de. Zeg je dat? Nou, van het leven. Jullie snappen dat. Maar niet iedereen snapt dat. Kijk, of er nou een plant of doodgaat of je oma. Er is in principe geen verschil. Alleen wat jij ermee doet, ja. Dat is jouw probleem. Ah, sorry. Dat is misschien iets te heftig. Maar goed, sommige mensen snappen dat niet. En ja, sommige mensen die. Vragen dan aan jou, ja, wil je dat woord niet meer gebruiken? Want dan word je geconfronteerd met oma. Nou ja, dan doe je dat niet. Snap je? Ik gebruik al jaren het woord Duitser niet meer, bijvoorbeeld. Of Pinda. Zeg ik ook niet meer. Renault Clio. Ben ik mee gestopt. Trein. Touw. Bloedkanker. Zeg ik allemaal niet meer. Dus je kan wel nagaan hoe beperkt mijn vocabulaire is geworden de afgelopen jaren. Maar goed, je hebt dat over voor de ander. Bacterie, zeg ik niet meer. Virus. Pistool, zeg ik niet. Gazastrook, hoor je mij niet zeggen. Eten. Eten. Of niet hebben van eten, zeg ik ook niet meer. Water. Water. Ja, dat soort hebzucht. Zeg ik niet. Ja, ga ze maar door. Dus dat is het een beetje. Een beetje respect. Heb een beetje respect. Dus ja. Hartfalen. Ja, hartinfarct. Zeg ik niet meer. Hersentumor. Zeg ik ook niet. Sinaasappel. Maar goed, heb wel een beetje respect, jongens. Een beetje normaal doen. Hè? Dan komen we er wel.